Lieve mensen, we gaan een nieuw programma starten. En het programma gaat over Winti en alles wat je wil weten over Winti, alles wat je moet weten over Winti. Zoals je misschien weet is er een Winti-praktijk, Baas Waterval. Deze man heeft ontzettend veel kennis, maar wat doen we met kennis? Wat doen we met de kennis van Winti? Het wordt niet vastgelegd en daarom starten we nu dit programma. Om jou alles te vertellen, alles wat je moet weten over Winti. Je kan je vragen stellen. Je kan vragen mailen, je kan het ook in de comments plaatsen en dan gaan we dat gebruiken. Dan gaan we zoeken naar de antwoorden en we willen gewoon uitleg geven. Wat is de oorsprong van Winti? Waar komt het nou vandaan? En waarom gebruiken we Florida water en blauwsel? Waarom doe je een wassie? En als je naar een Winti-pre wilt gaan, wat moet je dan doen? Hoe ga je jezelf voorbereiden op een Winti-pre? En wat gebeurt daar eigenlijk? Ik ben zelf nog nooit naar een Winti-pre geweest. Maar ik weet zeker dat in de loop van de tijd, wanneer ik meer kennis heb en wanneer jij misschien ook wel met mij meegaat, ik naar een Winti-pre zal gaan. Dit is alles wat je wil weten over Winti. Let's go. Ik heb altijd gehoord dat er Winti is en dat er een kerk is. Religie versus cultuur. Ken jij die strijd? Heb jij dat verhaal ook wel eens gehoord? Ik ben ontzettend benieuwd waar het nou vandaan komt. Waarom is dat zo? Waarom was Winti ooit verboden? Ja, verboden door de kerk, verboden in de kolonie. De kolonie Suriname en alle andere landen. Ik ben benieuwd naar de antwoorden. Ik hoop dat jij meekijkt en dat je ook gaat zien wat het nou daadwerkelijk is. Alles wat jij wil weten, alles wat jij moet weten over Winti. Let's go. Wat is Winti nou eigenlijk? Is het een religie? Is het cultuur? Het blijft een discussie. Geloof je in God en kan je dan wel Winti doen? Of is er helemaal geen God in Winti? En dan zijn er ook nog allemaal verschillende Winti's. Je hebt de Chromanti, een Inji. Het zijn er veel, maar wie kent ze allemaal en waar zijn ze dan allemaal voor? En het is voorouderverering. Voorouderverering, wat is dat dan? Ja, alles wat jij wil weten over Winti, alles wat jij moet weten over Winti, dat is waar wij het over gaan hebben.